Zelf ook bekennen dat ik 's nachts en redelijk zat en zonder iets te vragen jou ook wel eens heb betast. Maar Griet, jouw trist verhaal kende ik niet. Begin 13e eeuw leefde er te Leuven een jong meisje genaamd Margaretha en ze werkte als dienster in de herberg van haar nonkel. Op een avond komt er net voor sluitingstijd nog een groep mannen binnen die wijn willen, maar de wijn is op. Dus Margrietje wordt erop uitgestuurd om alsnog ergens wijn te vinden. Ze komt terug met haar kruikje en wat blijkt, die groep mannen was eigenlijk een roversbende. Die niet alleen het geld wou roven, maar die intussen ook de nonkel en tante van Margriet van het leven hebben beroofd. Misschien was het niet verstandig op wandel door de nacht. Soms is de dood een zatte ruiter die ergens op je wacht. Maar Griet, jouw trist verhaal kende ik niet. Die rovers zien Margriet en vragen zich af wat ze met haar moeten aanvangen. Ze sleuren haar mee tot buiten de stadswallen van Leuven en daar pogen ze Margriet aan te randen. Maar Margriet verzet zich zo hevig tegen die schanddaad dat zij het adjectief de fiere meekrijgt. Daarop vermoorden de rovers haar en ze keilen haar in de deilen. En dan gebeurt er iets miraculeus. Gedragen door de vissen en omgeven door een lichtschijnsel, drijft het lichaam van Margriet terug de stadsmuren binnen. Haar lichaam wordt ontdekt door de hertog van Brabant en zo wordt de roversbende alsnog opgerold. En je hoort ze luid op denken, zo fier is ze niet dat wicht. Midden op straat en in haar bloot, ze zoekt het zelf zoals zij daar ligt. Maar Griet, jouw trist verhaal kennen zij niet. En dan ontstaat er een ware fiere Margriet cultus. Ze krijgt haar eigen kapel in de Sint-Pieterskerk. Ze wordt talloze keren afgebeeld op schilderijen, in kunstwerken. Ze krijgt haar eigen beeld in Leuven en ze wordt zelfs bijna heilig verklaard. Maar voor de Leuvenaars is zij alvast een volksheilige. Ze kreeg zelfs haar eigen café. En als we jou mogen geloven, was het dus ook al in die tijd. En ze zijn nog niet verdwenen, de ruiters gek van eenzaamheid. En het is nog altijd zwemmen tegen de stroom, Margriet. Zo'n trist verhaal, dat gelooft men liever niet. Margriet, Margriet, Margriet.